Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Heima en Hielkema. Wij binnen Joets op het Iselmar bij Starem. Hier in de studio zitten naast mij Max, journalist en oud-scootje-skipper Age Veldboom. En oud-scootje-skipper en scootje-kampioen Pieter Brouwer. Ja, het is heel goed voor PBR om er een hele mooie medie van te maken. De omstandigheden die zijn perfect, denk ik. Ik krijg je 4, 5. Prachtig mooi, dus ik denk dat we een hele mooie medie krijgen. We zitten nog een lietse 15 seconden voor de start. Wiels de hele mannen al gas out. Ja, maar is die net te betiet dan? Nou, ze kennen al een lietstukje bij de lijn Delzielen. Wat ze net omheen geloofd worden. En daar weer het schot. En nou ben ze los. En als het nou lijkt, een skinne lijn zoals het in de zieltermen heet. Maar nee, ik ga meerdere. Eén te betiet toch? Er is één te betiet. Nou ben wij benieuwd wat te betiet is. Dat kunnen we nog net zien. Dan wordt er een boert omheen geholpen. Maar het cijfer erop. En je weet wat jouw startnummer is. En dan is het Sjen, ben ik het? Eigenlijk iemand die, ja, doe, zei het al, de hele mannen. Hij draait weer om, hij gaat er. En wat een gelok dat hij daar rond heeft om er tussenbij te draaien. Want dat is soms dan ik het probleem. Als je dan krijgt wat te betiet binnen, dat je net eens meer waarom kennen. Maar de rest is dus goed. Mooi. Ja, er bent 2 scooten. Ja, Jenne Woord gaat erachter wel. Jenne Woord, een mindere start. En nooit, nou al hoe stuurboord, liek als de Zwan. En dat is geen gunstig teken als het ook liek al uit de start hoe stuur wordt voortmast. Wat het mooi houdt, dan betekent toch dat het achter de hele vloer delmast. Wie leidt hier? Er is nog één die leidt met de kop in de wind. Ja. En dan hebben we hier nog even een recreant die denkt van god wat een leuk schouwspel. Maar die wordt hier even hardhandig door de provinciale waterstaat op welke instantie ik maar uit het veld jagen. Nou binnen zoveel boordjes van de Rijkswaterstaat, Wetterpolitie en dan gaan ze net onkomen zien dat er een zielboordje even door die stadszielen is. Voorop. Zo wil het even mooi wezen. We hebben de beelden. Boords 1. Ja, nee. Wat gebeurt er met Boords 1? Ja, die krijgt al. Die krijgt de die leidt ik wat voor die hier. Want de hele mannen is hier op nij starten. En die komt al achter Boords 1 deel. Maar je sjugge ik onder scootjes hoe ze voortzetten worden. En je matte mij gong door de wind. Want ooit lees je helemaal stil. Wij zouden het wel even mooi vinden dat we de kop besjen kennen. Want die skippen die daar onderin starten, dat zijn toch de koprenners. En hier zitten we nog wat achter in het veld. Ah, het lijkt het prachtig water wezen. Ik bedoel, je ziet maar kwalijk een wit kopje. Nou, het is prachtig, schitterend. Ja, een wit kopje bedoelt Pieter natuurlijk dat de kop van de golf van nou waait. En ja, dat is dan echt een teken dat er een dikke vier staat. Ja, klopt. Dat de golftoppen er al waaien. Ja, dan kan je zien dat het echt hut waait. Ze hadden natuurlijk dregen nog, dus die het goed win. En hier op Legerwal, die dikke golven, die baren voor de kop, dat krijgt hier ik zien. De Zwaan. En hier zeggen we even de Zwaan tussen 2 vlagjes trok in. En dat wie even het gesprek van de morgen. Er wie een Enkhuizer skipper die je van de weekend nog even zien netten uitzetten ha. En daar wie de commissie net blied mee. Nou zitten die netten wel op een 3-4 meter jip, dus de zwitten rekken ze nooit. Maar de kerst wel om het lijntje van die vlagjes zien. Nou, dus just ze overal, je lezen die vlagjes. Dus het is geen favorisering zoals het dan mooi heet ter verhoging van de feestvreugde. Nee, die visker had gewoon hier even die netten uitzetten. En dat is toch wel bijzonder dat dat dan geen coördinatie is. Er wordt vergunning al aan voor zijn wedstrijd. Ja, het is vanmorgen druk. Ja. Wij zielden even en de week ik mocht even mee. Maar het is daarvoor, daarbovenin, daar is het al zwarte vlagjes. En het is net zo erg, hè. Ik bedoel, als je de master rekening mee houden, in principe kun je er wel in varen, dat is geen punt. Alleen er zit wel een boeikoon of een ankerkoon. Dus het mag het net tussen de soorten krijgen vanzelf, want dan is het mooi kleer. Maar in wezen kun je er wel terug in, dat is geen punt. Wij willen even zien waar
Iedereen zit een beetje in het veld. We zullen hier de Akkermus zouden zich een beetje reverseren kennen. Zij zitten heel in het veld en mooi handje voort, maar de verderop zullen we ik nog een peer. En dan zou het hier lieket dat grauw een hele mooie slag maakt. Je leidt er de bopperste tonnen, de oranje tonnen, maar die gele pet. En daar moet ze hinnen. Je moet ze aan de boppenkant moet ze hem ronden. En we zullen even zien, de grauwsters lezen hier toch duidelijk een handje voor. Huzem leidt er prachtig achter. Leidt wat En leger. hier begin ik al, oh de grauw is al om de boei hinnen. Nee, Net? Nee, Of moet die achter, zul ik het nou nee, die moet nog een keer draaien. Hè. Als je die draait nou, Ja, Ja, ja. Nou zet ze Ja. de draai in. ja. die wel als eerste betonnen zat ik het sasje ook. Hoe bakboord. De vensters in de Zuidwesthoek die lezen wat leger. Daar gaat er wel vadel. Ja, die lezen goed stuurboord trouwens. Daar heeft er helemaal niks mee te doen. Nee, dat is wel mooi. Hij kent het bakbord voorlangs. En het is ik geen centje pijn. Hij gaat er rond voorlangs. Maar bovendien, hij het bakbord. Dus Ja, hij klopt. mij gewoon trossielen. Maar daarachter zitten ze deun bij elkaar. De snitsers gaan erachter deel, die kennen net vadel. Die gaan achter Lemmer, dacht ik. Als ik het zou beschenken, dan denk ik dat de vensters als 12 tonnen komen. En daarna de Zuidwesthoeken. Zo dit zou wezen, Pieter, dan had je die jongens goed leerd. Als zij daar nou reageren en ze helpen, Ja, dat zou prachtig wezen. Hè. Daar Maar zit ja, ze dan ben je, Grauw is om de tonnen Ja. heen. Mooi een aardig gatje erachter. En dan komt er toch het vensterskoetsje overheen. Lemmer die, hè, dat zie je al, die Lemmer, dat liep in eerste instantie dat die de tonnen wel helikoen. Maar wat er gebeurt er, ik door de golfslag, wil je toch te vier voort gooien door de wegen, slaan. En maar toch nog weer een slag van hoe stuurboord. En dan is direct het probleem. Lemmer komt op stuurboord op die bakbord skippen. Kan hij daar een gatje vinden? Ja, klopt. En Ja. met deze wien en met deze wegen kan je net, ja, zo secuur sturen. Dat zei ze, ik gooi hem de gauw even tussen. Maar hij doet het wel. Ja, hij gaat voor de snitsers deel. Ja. Daar gooit er hem voor. Als er rondte is, dan kan het. Hij ziet. Wat er maar weer vol leidt op bakboord voordat die oren er binnen. Het liep het al je goed te gaan. Het liep het net dat Douwevisser, zijn broer van de Snitserpan, horen maat, maar ken de Snitserpan, de boejongen. Want ik, de Ljouweters, die zitten daar. Dus En dat is juist weer op opstekker staan. Heel goed zien. Die autotekens naar de stuurman, want die kennen het natuurlijk zelfs net zien. maar dit is ik van de Ljouweters een hele linker manoeuvre hier met deze wien. Cool En ze gewonnen. lezen helemaal stil. In principe ken het net. Nee, Dan en zie je de boeien. Tonnenrekken. Sister ik helemaal niks meer op. Dit wordt een rondje van 360 graden. En daarmee achter ons sluiten. Oh, hij neemt de tonnen mee. Ja, ik Ja, ja. had hij, ja, nou stil de scoort de tonnen nog meenemen. Ja. Met het veld een beetje litser. Ja, er is maar één oplossing. Toen moest hij een rondje maken. Ja, dat wat Pieter zei. Te skraal proberen erheen te gaan en denken van ja, hij rint nog wel in de wien op. Maar, ja, maar deze wien, maar deze golven. En dat draait er zijn rondje. Ja. Ja, ik weet het al zien, hè. Het lijkt het dan in wezen op een gegeven moment dat de hele mannen dan de tonnen wel een beetje bij komt. Maar het is, ze zijn wel heel lang al achter. Lang achter de eerste. Ja, als je als laatste uit de stad komt, dan is het logisch. Dan kan je samen net weer Nee. even bij het veld aansluiten. Nee, klopt. Maar koers bij de start eigenlijk wel zien, hè. Dat, ik weet net waar de was eindigt binnen trouwens. Want die heb ik nog net wel, jongen. Ik even zien, maar... We zullen even een voorlopige boeironding en klassementie, even tussenklassement maken. Ja, Wiels mijn scherm nou mooi opvult mij alweer. Op de eerste plak een mooi handje voorop. Het Grauwsterscoetsje, mooi Douwevisser. Daarachter het Vingen. De Zuidwesthoek op eigen wetter, derde plakje. Huzem, IJs heel constant, weer op het vierde plakje. Daarachter de Akkermes. En Snits, Lemmer, Jennewoord, Drachten, Langwaar. En Ljouwert wordt zijn en de hele mannen. Dat wordt zijn is nou om de boei heen.
En Ljouwert is nog bezig om de boei opnieuw te ronden. De Grausters, eerste plak. Al 180 meter uit uw systeem. Voorsprong op de nummer 2, het Jereveen. Zeil je de fokkeloert er al uit. Ze maakt zich al klaar voor het onderheljen van die tonnen. Als je de grutskoort wordt al inhellen. Is toch wel knap, ja, want Huzum, die zat het nou leek het laat Huzum toch weer treden. En er werkt heel goed bij. In ieder geval wat ze lezen, tred of viert, maar ze lezen er weer heel goed bij. En dat vind ik toch fantastisch. Heel knap. Hartstikke mooi. De twee witte skipjes naast elkaar. Ja, de twee neven, achterneven eigenlijk. Hè. Pieter Meter en Johannes Meter. Huzum en Akrum. Dit is juist net vaak te meisje. Dit hebben we jaren net zien dat die even met zijn beiden gebroederlijk krijgen als de oude Lodewijk en de oude Sietemeter even naast elkaar zielden. Ja, het is mooi om te zien. En het is toch een compliment voor de commissie van Staren, mooi wedstrijdleider Piet Blauw, dat ze het toch ondoren om hier een gate in te lezen. Want je neemt wel wat een risico. Mocht de wind draaien, dan is het moeilijker om die baan te verliezen. Maar voor eerst had de commissie het gelijk aan hun kant. Voor de meesten op de wal is het natuurlijk alles wat er op het dik zit. En we winden krijgen. Het zit een graad vol meesten met tuinstoeltjes en verrekijkers. Maar die moet ik al even weten hoe het zijn baan werkt. Dus die zal direct hier al zeggen, hey, gaat die nou linksom, die nou rechtsom. Want net Elsenien had het doel hoe het zijn gate erin leidt. Maar de lokker gaat ik de SKS een walcommentator. En ik hoop dat die de boekjes bij de hand had om goed uit te lezen hoe dit werkt. En we zullen straks zien dat de een voor de stuurboordboei en de oren voor de bakboordboei. En hier is ik het effect waar we het al over hier, dat de gewone scootjes op één riegen naast elkaar dan om die tonnen heen te gaan. Daar hang ik het nou station. Ja, het is mij beneden wat de Zuidwesthoeken doet, maar dat de meesten toch de stuurboordskant fijn er nou omheen. Zeg ik diezelfde. Je rem je, dat. De armen erachter, nog een armen erachter. Snits die wil net in die griebes te laten komen. Dus die zei dan maar even de gang eruit. De fok helemaal naar het midden loeken, dat er geen druk meer in zit. En dan wacht je. En als dan de Zuidwesthoeken zien draai maken, dan kan zij had het heel kennen nou binnenstekken. Maar ze horen die armen erachter. Ze binnen, de eerste zijscouten die gaan toch pakken tot de stuurboord. Hey, ik zie je wat gebeuren, maar Pieter die rekt de tonnen. Rekt Pieter de tonnen? Ja. Of is dat trode wegen? Ja, precies. Wij kennen het zo moeilijk zeggen. Want als het zo weer, dan weer dus omdat Johannes hem oploefde. En Johannes mij loeven natuurlijk. Loefwijk verleiden moest Pieter maar in de wind opdraaien. Dat hing het ervan af. Als de Akkermes al voor de lengtecirkels bij de tonnen wierden, dan hier Huzum. Akkerem voorrang. Hij gaat draaien, denk ik. Ik weet het net zeker, maar... Ik zou een mooi stuurboord verdraaien, maar nog geen beweging van dat er zijn rondje maakt. Maar hij had de scoort helemaal uit. Dus ja, de Akkermes die weer opnieuw de tonnen ronde matten. En dan is het, als we straks weer even wat verder in het rak zitten, boorten de boei voorbij binnen, even nieuwsgierig om te zien op de track en trace, voordat ze de 2 lengtecirkels inveren. Om even waarom te hellen hoe de situatie nou ontstond. Hier even een close-up, Sjostem. Ja. En nou zal hij er binnenkomen. De Akkermes ronde opnieuw de tonnen en verspielen je weer dure punten. De man die juist er het protest verlenen had en toen 14 punten kregen. En hier een foutje wat aardig wat punten kost het. Dit is lang waar. Wat is hier nog aan? De man die wien ik al heel let op het wetter. Die 4 wij de laatste die uit de havenwijk kwamen. En die schreef ook weer wat los natuurlijk. Er lijkt al een rubberboordje bij die hun opdrukken zal, maar dat hoeft in feite net. Ze kennen op die fok wel troszielen. Maar er is wat gebeurd. Zal even jaren. Jaap Slaag op het achterdek.
We jaren wat protest. Het is de zwier kan ik opvangen, maar zien waar dit nou is, dat is nog net duidelijk. Misschien kunnen wij dat even weer omkrijgen. Ja, daar gaan ze. Grutzeil naar beneden, Fok naar beneden. En de zwaan, de trotse zwaan van Langwaar, moet je het strijdperk verlaten. Ja, ik ben wel benieuwd wat het commentaar is van Langwaar. Ik hield in de gaten dat er toch eens boordje oppikt wie wat de motivatie van de Langwaarders weer er. Wacht je even op dat nijs. We zien hier bij de Boppenwiense tonnen. En dan zal ongetwijfeld en Grauw. En volgens mij, ik werd uit Jereveen er als 1 en 2 omheen komen. Maar dan moeten we nog even afwachten, want Jereveen laat je nog een stuurboord. Wiels dat Grauw al zijn slag naar het bakboord hierheen maakt. Nou Pieter, de moois wel gruts geweest, of net? Ja, dit is fantastisch om te zien. Hè? Dat kan je net over zeggen. Dat is ja, nou, Dus, een heel goed gevoel erover. Ik heb er vanmorgen wel een goed gevoel over. Maar ja, je moet, ja, het skipje dat rent volgens mij heel goed. En ja, dat kerst nou ook wel zien. Het lijkt stabiel en ja, ik denk prachtig. Maar het betrouwen van de jongens moet ik per dag groeien, Ja. of net? Ik bedoel. Ja, je stellen elke dag stellen ze hun dingen wat af. Want toen er begon, toen zei het zo mooi wezen om uit het dubbele cijfers te komen. En toen zei ik van het zou heel mooi wezen dat in het linker rijtje komen zoest. Maar Ja, je draait er en hij gooit hem achter Grauw. ja, En mooi eco-bakboord naar die eigen tonnen. Maar van Krek, dat was toen zeist. Wat ik zag heel belangrijk wie hoe ze uit die stad kwamen. Ja. En ze ziet er voort en dadelijk goed bij. ja, dat doen ze van Dierik heel goed. En een als Jenne Waard die ik altijd er wel goed bij is. Nou, van de moon weer achter die de meute aan. En probeer dan maar weer eens bij de groep te komen. Ze hebben me al benijden nou wat de Zuidwesthoeken doet. Die kwam er ik ook bakboord aan. En goed dat er bij de bovenste boei is. Die man dat ik wel goed doet. De eerste boeironding wie ze krijgt voor Grauw en toen Heerenveen, Huzem en Akkerum. Nou, daar komt wel wat verschil in. We zijn benijd en yes zullen we de Grauwsters alweer om de bovenste tonnen heen gaan. En daar het Jereveen. De Gerben van Manen. Sietse Brouwer. Want Helmhout. En Harmen onder Fok. Ja, Harmen zonder vak. Ja. Harmen onder Fok. En Eldert Meter, dat is een squansman van mij, die trimt. Die is een trimmer. Dus daar had ze een heel familiescootje van maken. Ja, ja. Ik hoef me net meer te... Ik hier op 3 verschillende scootjes zie ik jongens. Maar nou net meer. Ze zijn nou mooi met zijn draaien bij elkaar. En vorig jaar zie je toch zelf nog als adviseur, maar op een Zuidwesthoek. Ja, dat klopt. Ja, Ja. ja. Maar daar wie ik nou hier wel achter dat ik dat net werd waarschuwen. Want dat Ja, is toch wel... Luisteren ze net of Nee. hoe is het net? Kom ik, hou maar op lijst. Nou, maar de kwestie zelfs ik net in 2 aandelen. En Nee. door meest ik, ja, het scootje van Jereveen, dat is toch een brouwerscootje, zeg maar even. klopt. Ja, nou, dat zit wel wat in de ieren. Hè? Daar komt Johannes Meter op stuurboord. Na het akkefietsje met zijn achterneef komt hij hier mooi op stuurboord. Stiert alweer in op opstekker. Yes. Daar komt de Zuidwesthoek aan. Dat wordt al weken hetzelfde. Nou ja, Ja, Johannes, Die krijgt hem er goed in, hè, de Zuidwesthoek. ja, maar Johannes kan niks weg. Ja. nee, Gooit er nou, hem eronder. het gatje is nog redelijk, denk ik. Misschien valt dat ik wel... Hij lijkt Hij vol. heeft maar sjoggers wat hij weer door hoe dat skip voortzetten wordt. Hij lijkt vol. En- Als er maar wat gang krijgt vooruit. Ja, maar sjoggers hoe dat dichtbij komt. Hij redt het op, lijkt het. Maar jongen, dit bent toch wel manoeuvres, Jerm, op dit wilde wetter. Ja. Maar de Giek en Meijer de tonnen nog rijdt, maar met de romp net. En ja, dat is in afwijking met de meeste zielwedstrijden. Dan mag je maar geen enkel deel van het skip de tonnen rijdt. Maar zelfs met de Giek rekken hij hem krijgt net. Nee. Nog eens er mooi met zijn beiden. En dus weer dit toch wel een hele toeke slag van Johannes Meter. Die hier met het scootje van Huzem. Zag ik het goed nog even de tweede plak pakt. Ja, zeker. Ja, dat is hartstikke knap. En nou krijg ik hier even terug dat een quote van Jaap Zwaga van het Langwaarder Scootje. En hij zei: ik had 3 auto's aan boord, ik ken ze net zielen. Nou, ik weet net wat hij met 3 auto's aan boord doet. Maar hij zal grif op het gewicht doelen, wat hij dit hier meer in om had.
Maar ik zou zeggen, mooi sok waar, is dat gewicht alleen nog maar in een voordeel. Dat zou je al zeggen, ja. Daar ben ik misschien minder begonnen bij die vanmorgen aan jou West Ham gewicht erin te krijgen. Ja. Zoek samen Jennewoord raakt de tonnen even met de gik. Maar ja, dat mij. Maar dan heeft Gerard Pietersma hem toch wel echt skraal onstuurd. En nou, vakmanschap om er dan toch omheen te draaien. Waar zit er vlak achter? Ja, Ljout. Dat is Ljout. Ja, toch wel goed. Goede slag die denk ik. Want, dan zullen we even een iets tussenklassementje mooi zien. De eerste zien binnen nou om de bovenste tonnen heen. Grauw voorop. Heerenveen erachterom. Huzum en de Zuidwesthoeken. Snits erachterom. Lemmer als zesde. En mooi dat extra rondje. Ja, het kost hem wel 3 plakken. Maar toch nog op een zonde plak. En dan vind ik dat het de keer nog redelijk behouid had. En 8 Jennewoord. 9 Ljouwert. En Langwaar Lloyd Ruud. Wij krijgen alweer een persbericht onder de wedstrijd. En dat gebeurde met de Jouweren ik al. De Langwaarders binnen het net eens met dezelfde formule. En vinden het een oneerlijk kampioenschap naar hun oordeel. En zij horen er voor de rest van het kampioenschap mee op. Maar dit zijn wel zeer bijzondere berichten. Ben dit net dingen, Pieter, die je winters bepraten moeten en net Simmers tijdens het zielen? Ja, natuurlijk. Ja, dat is gewoon zo. Het komt volgens mij gewoon van, ze hebben er gewoon net bij. Ja, ik zal het zo zeggen, en dat is gewoon zo. En natuurlijk is het zo dat ze heel hoge zielematten daar onderheren. Maar ja, om het nou zo op te lossen, dat gaat natuurlijk nergens over. Ja, ze zijn demotiveerd jouw zoon. En ja, wat doe je dan? Stop je dan samen mooi zielen? Is dit nou sport? Ja, ik weet het nog eens even net te zeggen. Nou ja, eigenlijk is het is teleurstelling bij de jongens. Maar eigenlijk vind ik bij de hele vloot. Dat is iets wat we net graag willen. We strijden met z'n allen en we houden van een mooi schouwspel. En hoe jammer en erg het alweer dat Jouweren net meer mij doet. En op deze manier, als het nou echt zo is, wat doe zij dat het echt weer is. Ik heb een persbericht, is mij terug, nou, dat Langwaar officieel de rest van het kampioenschap net meer mooi wordt. Maar dit is geen loze kreet. Dit is geen loze kreet. Of een emotioneel moment. Nee, ik heb weinig les van emoties altijd. Dat zou mijn vrouw ik altijd. Maar dit is een officieel persbericht wat je binnenkwam is. Maar dat je dan gewoon starten. Stel nou als hij nou het goed start wie. En hij wie als eerst om de boei heen kwam. Wie het persbericht aan ik verstuurd. Ik vind dat zeer bijzonder dat zoks iets tijdens een wedstrijd, tijdens het kampioenschap. Maar je dan eerst je resultaat afwacht, toch wat je doet. Het lijkt wel een gigantische smet op het hele verhaal. Ik bedoel, dus kijk wat zeist. Dat moet nou net uittieten worden. Ja, nou ja, ja, dat kent wezen dat je zo. Ja. Demotiveerd, ja, ze zijn teleurgesteld. Ja, klopt. Ja. En dan nemen ze samen beslissing. En daarom vreek ik Elke is van waar die armendrachter, zoals bij Snits. Ja, waar die armendrachter. Want hij wil romte creëren dat er die draai goed. Verdikken, dan ben je aan het hutzielen. Dan word je zo gauw mogelijk de wijzer, zo hut mogelijk. En een B op het eind. Maar nou, hij had ik de mogelijkheid om die oren boei te pakken. Ik bedoel... Ja, maar dan moet er een gipje. En misschien... Ja, maar ja, misschien hoeveel meters dat er nou in wezen voordat hij weer eens een keer bij die ton is. Ja. Ik bedoel, ben je haast... nou, hij komt nooit meer heel mooi uit waarschijnlijk bij die ton. Nou, hij kennen we wat op, Helly. Het doel van douwe vissen snap ik wel. Een hele romme bocht en dan onderhel je en nou scherp onder wie naar die tonnen ta. En dan stekt er een boppen die oren twa. En dat hij nooit kent. Maar nou draait Zuidwesthoeken hem voor de kop. Nee. Ja, had de Zuidwesthoeken genoeg gang om hem vrij te zielen. Zoals het nou ligt het wel. Ja. Dat weer even een vertekend beeld. En dan... Dan ben ik straks wel heel benieuwd. Want alleen maar die het de orenboei wolnaam. Die is wel de orenboeinaam. Hoe dat dan straks bij de bopperste boei, hoe dat zich afspeelt. Dat is heel mooi vergelijkingsmateriaal. Dan, ze maken elk een keus. En ze komen straks allebei bij dezelfde tonnen, boppen weer uit. En dan
zal de praktijk uitwijzen van wat de beste slag wie. Jere, tussen de viskvoeken terug komt het mooie giele kopje, het grauwsterskoetsje. Alweer op de bopperste tonnen. Mooi daarachter, keurig in zijn kielzog. De Jereveensters, mooi Sietse Brouwer op het helmhout. Is hun afstand lietser worden? Straks zien ze, ja, de kerst staat net inschatten qua diepte. Maar het gatje tussen Jereveen en Graus, hoe dat lietser worden. Want dat zou wel mooi wezen, Pieter, dat die jongens nog een aanval doggen. Ja. Om even bij die kop, stel maar de kop oernemen van Grauw. Ja, het zou mooi wezen, hè? Maar Douw is een betroefde schipper. Dus ik denk dat hij net zomaar de kop gek worden lid. Als je die gaat naar tonnen. Oh, het is al wat lietser worden, denk ik. Net als de vorige keer, maar het is nog een heel gatje. Ik heb wel het idee dat ze er misschien twaan wat uitpieken. Ja. Nog een keer, hier is dan Grauw om de Boppenwiense tonnen. Maar dan moet er die spreider nog dwan. Dus dan moet er ik nog naar die tweede tonnen. En dan pas kan ze voor de win. Dus dit lietse stukje is even een hele win. Van de Boppenwiense tonnen naar deze tweede Boppenwiense tonnen kan ze eigenlijk zeggen. En nu kan ze voor de windel weer naar beneden naar de gate. En dan komen ze de orenskippen chin, die nog met hun slagen bezig binnen om naar die Boppenwiense tonnen te komen. En dan hielden precies dezelfde regels. Loef wijkt voor lei en stuurboord wijkt voor bakboord. En dat jouwt, vooral als het een drokveld is, jouwt dat wel vaak spannende situaties. Ik ben nou wel uit benijd wat Lemmer nou aanstaan doet. En die had de orenkoers, die vingen, de oren tonnen. Kreeg mij onder de wien op. De oren nam de tonnen stuurboord en de Lemmer de bakboordsboei. Hoe die nou aanstaan uitkomt bij de bobberste boei. Had er eigenlijk voordeel van Haan het. De vingersters, nou ik om de tonnen en het gatje tussen Grauw en het vingen, het bleef ongeveer een minuut. Dus die hoor al mooi in staan. Daar zit geen groot verschil mooi de vorige tonronde bij. Dan gaat het weer voor de win. De loerte erin, breed uit. Als het echt het waaide en waar ik wel eens, nou Pieter, dat wist ik wel eens, mijn ploegje zielt en mij hurde win. En dan weet ik zo van jongens, geen hout in het voorzeil. Lemmer gaat het verdel. Lemmer gaat het verdel. Ja. Komt als strijden om de tonnen. En hij moet er aan denken, want daarachter zit de Zuidwesthoeken. Haast dezelfde situatie als de vorige keer. De enige voordeel is dat Lemmer nou als strijden om de tonnen komt. Met Johannes Delharen? Nee, hij draait weg. Precies hetzelfde eigenlijk, met de Zuidwesthoeken. Ja. Maar het is dan toch mooi om te zien dat die baan er in wezen perfect inleidt. Dat zowel de stuurboord of de bakboordtonnen onderin de skippen haast weer helemaal bij elkaar komen. En dan zien we nou de lemsters die wat opschouwen. En komt Snits dichterbij? Nou, dat is al... Ja. Hij is zeker net verlenen in ieder geval, ik het zou zeggen. Ik weet niet werd hij de vorige keer als welk skip hij de vorige keer om de tonnen kwam. Hij komt er nou als seks dan. Oké, ik dacht dat er toen wat achter het midden zit. Nee, dan is hij zelfs een beetje oorzakken. Want hij wist, ja, dat moet even een goede boei erbij pakken. Want nee, dus ja, de Snitsers kwamen als vijfde om de ton. Ik denk dat Lemmer ertussen kwam is. Ja. Die is aardig. Die is er aardig opkomen. Die had toch voor die slagkeersen. En dan zien we inderdaad nou dat als eerste om de ton de Grauwsters binnen. Tweede Jereveen, drie Lemmer, vier Huzum, 5 Staren. En dan moet er nou de Snitsers komen. Grauw pakt nou de oren tonnen. Ja, En die had zien wat de Lemsters deden. Of ze hebben de boeien ietsje verlijn. Maar Dat zoeken. Ja, of de win is wat draait, hè? Ja. dat ken ik, want hij zoek ik ietsje westelijker. Maar wat zeggen ze krijgt ik hoe helder Wat het een weer. mooie tonnen rond. Ja, keurig hè. Grauw hier maakt het er net van. Krijgt ze egaal eromheen en mooi egaal wordt die grutskoort inhellen. Er wordt net rukt, er wordt net plukt. Heel mooi, vloeiend. Wat een dag weer gang. Hè? Ja, die keurig. lijkt net even stil. Nee. Maar ja, goed, je komt nog een ploeg en dan hebben we die direct even beschet, Pieter. Ja, de loerte gaat eruit. En daar wordt zijn. Wat wil die nou dan?
Ja, dat ben ik. Ik ben uit. Die spreidere tonnen natuurlijk. Ze willen breder uit. Ja. Ze willen breder uit. Ja. Als ze We weer nog even bang. Dat noemen we horen dat ik eruit zoeken. Maar nee, gelukkig niet. mooi overzicht van het hele veld. Alle breed achter elkaar. Proberen onder die grip bij te komen. Als er een die achter op een kom zit. En die pakt hij de win uit het zeil. Van je dat hetzelfde. Die gaat hem toch volgen. Ja. Komen wel ietsje Nou, leger uit ja, op de tonnen. ja. Zit er een gotje bij die tonnen. Maar deze marge met deze wegen. Ja. Ik weet, er is een verhaal van Ik Lodewijk kan Meter. Die ging zat duim bij die tonnen. Dat die jongens zei, heid. Er komt maar een vloeike tussen. Ja. Nou jongen, dat denk ik nog. Er hoef je net een koot tussen. Maar ja, je komt wel een koot tussen. Ja. Maar deze wegen, meest die ramp te nemen. Want even een tikje onrijdt je de tonnen. En dan is alles verlen. En dat haast van Sjoen een Pieter Meter. Ja. Eén rondje. En de lijst achter in de vloot weer. Nou, sure. Ik kiet wel fout, want hij kan zelfs een broeker even in de vak. Hè. Ja. Dat wie grauw, hè? Even Ja, de vak klopt. van grauw. Ja, sorry. Ja. Het publiek had je hier echt helemaal niks te klagen. Want wat leidt die baan er mooi in. Vlak voor de pier en het strand. En het weer zwart van de meesten van de morgen al. En het kleurde het wat op. Van de morgen betiert weer toch nog een paar keer een dikke bui. En dan van de meeje prachtig ziel waar. Maar ik voor het publiek heel mooi samen meeje. Ik heb wel het idee dat dat gotje van Grauw naar Heerenveen wat groter worden is. Er wordt nog een keer draaien en daar is alweer om die spreader heen. Ja, dus de afstand tussen die ton. Als dat straks de afstand weer. Nou, die is dus nou langer. Klopt. Is het dan zo dat het grauwste scootje zag het rint, maar dit waar ik? Nou, dat blijkt wel zo te wijzen, denk ik. Want ze hebben dezelfde slagdieren. Ja. En misschien had er wel een beetje onderlijn. En dat er wat last van Haan had in die stuurboordslag, dat weet ik niet. En toch misschien hebben ze het idee naam van nou, we gaan net draaien, want we houden uw koers goed vast. Maar ja, dat weet ik niet. Je draaide de man. Ja, om een tonnen. Hele jonge ploeg ga je aan boord, Pieter. Hè? Ja, ik zeg Jim, die jongens, wat had een jong ploegje aan boord. Hè? Ja. Maar alle gedreven en fanatiek en goed er maar bezig. Mooi ploeg. Ja. Wat 12, wat ouderen. Ja. En de rest is al hier vrij jong spul. Ja, Hinten van de Moon hoe de Elke. Hè? Het gaat om het team en hoe de techniek en hoe de tactiek en hoe de techniek. En dat soort thees hier we erbij. Daar is ik talent. Talent yield een tijd. Ja. En als dingen er net hakken, het oor aardig opheffen. Geen yield, maar wel een soort talent en een soort tijd. Dan kun je dat compenseren. We zeggen dat in alle sporten wel eens. Ja, en er komt bij wat tussen de eren zit, hè? Ik heb het idee dat de Zuidwesthoeken, maar ik weet niet waar de lijn weer is, hè? Maar dat de Zuidwesthoeken als de rijden om een tonnen komt. Of die hoort met Heger lezen, dat weet ik niet. Dat kan ik zo net bezien. Maar De Zuidwesthoeken, nou terug de wien en oer bakboord op de boeironding aan. En we zeggen, de vingsters hebben inderdaad een hele minuut verlen op het grauwste scootje dat nou er toch wel wat uitrint. Ze krijgt lemmer als strijder met tonnen. En waar zitten de lemsters? We hebben ze even net in beeld. Nou, dit is Snitsal. Maar dit ploegje houdt elkaar aardig bezig. Snits, ik weet niet waar de Zuidwesthoeken, die weer 5 denk ik. De vorige keer en nou tred om een tonnen. En de Snits is nou 5e, ja. Zuidwesthoeken 4 bedoel ik. De Snitsers. En ja, hier Hier hebben we is lemmer lemmer. pas. Dus Nou, wat- dat betekent Die is achteruit zakken. de Snitsers, nou, en die ben ik voor Huzumkaan. Die hebben, en de Zuidwesthoek is weer wat op schoot. Dus we hebben hier de nummers 2 in en 2 horen een mooi gotje. Maar daarachter zijn al je wisselingen. En dan hebben we nou op het treddenplak de lemsters. Nee, dat zit hier even verkeerd. Ik moet even de verkeerde boei erbij pakken. Nee, op het treddenplak het Auke de Groot van de Zuidwesthoek op eigen thuiswetter. Zo hij hier dan ik een mooi podiumplakje pakken. Daarachter vlak de Snitsers, Douwe Visser, Huzum, 5. Een plakje zakken. 3 plakjes zakken in dit rak.
de Lemmer. En daar hebben we vlak achter Pieter Meter van Akrum. Die ik in een plakje achteruit zak is. Daar zeg maar de achterrij van de vloot, Drachten, hele mannen. En nu komt er toch wel een groot verschil tussen de voorrij en de achterrij. Het loopt helemaal uit elkaar. De wedstrijd is ook al een uur en een kwartier bezig. En dat is eigenlijk elke dag dat er na een uur dan begint het uit elkaar te loeken. En wat doet de commissie van Starum? Vaak als het heel roeg en huddewien is, willen ze de skippers wel wat ontzeggen om te zien van, ken ze het nog on, is het nog te dwan, is er nog energie? En normaal is het toch een uur als 2 wat een wedstrijd wordt. Of zeggen ze van, ja jongens, het is gewoon mooi zielwaar en er wordt prachtig zield. Wij gaan nog even terug. Ja, ik denk dat ze nog voor mezelf hier nog 1 keer omheen gaan. En dan weer naar beneden. En dan denk ik dat ze er een finish in lezen. De eerste die binnen denk ik dan om een uur, dus 4 uur denk ik gewoon. En de laatste, nou ja, 20 minuten later denk ik. En dan zou de finish misschien ik wel beneden bij het publiek wijzen kennen. Bij de benedenwinste tonnen wil dat heel vaak toch ja, de finish. Een mooie innerwinste finish bij de bovenwinste tonnen leidt. Maar voor het publiek zou het wel mooi wijzen als er nou de finishlijn ik er beneden kan. Nou, ik denk wel dat ze dat doorgaan. Ik denk wel dat ze dan de onderste tonnen nemen. Ja. En dan een eindje omheen. En daar de finish erin lezen. En wil zij hier speculeren, krijgen wij terug dat er al fabrieringen binnen om de finishlijn erin te lezen. Dan ben wij benijd dat ze nog een keer omheen matten. En dat is heel rift denk ik. Maar of dat er, ja, maar het kan wezen dat ze kennen maar ik natuurlijk nog heel wel inlezen. Want een innerwinse finish is toch als wedstrijdtechnisch wel het meest mooie. Ja. Wist je er wel een reële skippiebal, maar ik zie nog net die witte vlag met de blauwe blok. Nee. Ja, zo net jij dat de wan, dat de eerste om de onderste boei is. Zeg maar. Ja. Ja. En dan moet het erin hingen, die vlaggen. Die het eerste onderwijs is naar de... En wat het er nou, wat ik de meeste nou zie, dat grauwe omheen gaat, dan zullen er nou in hingen moeten. Ja, dat hangt er in. Dat kan haast net mis. Ja. Daar hing het witte vlag, blauwe blok. Ja. En dat is finish. Ja, wij gaan mooi naar de finish. Met een prachtig mooie strietje op de IJsselmar. Met een hele verrassende ontknoping. Dat er een scootje minder is. Maar de koprenners zullen daar niks van mij krijgen hier in deze strijd. En ik geen les van haar. En het kan haast net mis voor de Grauwsters dat ze weer op weg gaan naar een mooie dagoverwinning. En dat het de finish er nou al in leidt, ja, het is eigenlijk riekelijk betiet. Maar wat Elke straks al zei, van ja, zo'n wedstrijdcommissie die zei, ik vind jongen, het is nogal wrakselje. De man hier op dat knobbelige wetter en waar die scoort on en waar. Dus die gaat gewoon zijn, het is mooi geweest. Prachtige wedstrijd. Het is goed zield. En dan mag de finish er ik inlezen. Ja, Pieter, nog een keer helemaal omheen en weer naar beneden. Ja, dan wist ik al haast een jaar of verder. Ja, zeker. Dan win de eerste steeds maar om 4 uur om kwam. En de laatste 20 minuten later, denk ik. Ze nou, ondanks hebben ze nou toch een oren wijkozen, de vensters. Naar de, ja, het wel slagje, denk ik. Ja. Nou, het is in ieder geval net een lange wedstrijd. Dat kunnen we wel melden, denk ik. Maar door hier al zijn die zo'n zit ze hier al zijn. Ik ben blij dat we morgen even snijden hebben en daar rust. Ja, het is toch een heel skoft. Alle wedstrijden zijn zield. En je hebt toch alle dagen die spanning weer van ja, dat er toch weer wat gebeuren moet. Het is net altijd te zeggen natuurlijk dat wanneer het dit waar is, dat je dan na je dat ziel een burger binnen. Ja, grauw onderwijs naar de finish.
zal de laatste slag wel in gang wijzen, denk ik. Dan wil ze hier toch zeggen dat de wie net eens zo volle meer is. Hè? Ze hebben zuiver net eens zo volle gong meer en binnen wat een speelbal van de golven al. Daarvoor zeggen we de finishlijn. Het rede boeike lezen. De Grausters hebben de lijn in zicht en kennen zich opmaaien voor hun tweede dagoverwinning. Op Grauw winnen ze in en een precieze week later op het Iselmar bij Starum. Nog een scheepslengte. En dan zo het west. Hier is het schot. Daar weer. De Grausters Handen krijgen omheeg. het schot en verzin je net in het scootje wat er nog achter vaart. Want dat zijn de dragsters die nog onderwijs binnen naar de onderste tonnen. Maar de Grausters winnen Joet de wedstrijd op Starum. Super, super. Echt genieten. We hier een prachtige staat er beneden. Precies op tijd, vol gas. Hij rong goed. En ja, direct mooi voor. Maar alle respect voor de jonge jongens van Heerenveen. Ik zag toch het hele seizoen al super. En je wordt geweldig ziet. Nou, wij hebben met dit skip, of tenminste ik heb gekozen om gewicht te krijgen, zodat ik zo volle mogelijk duur op krijg. En ik hier hoop dat ik er daarmee fit kan in deze competitie. En dat slaagt het net. Het is duidelijk dat we net mee komen kennen. En het is duidelijk dat dit skip net heel goed in de formule past. Als je een skip hebt met volume, dan doe je het mee. En als je een skip hebt met weinig volume, dan kom je mee. Als je een formule hebt die het heel zwaar in het diepgang telt. Ik zit hier aan, en dat zit heel tijd aan, maar ik de langwaarders dat wij de roer uiteraard in gesprek in. Het is net zo dat wij ze daarin buiten sluiten willen. Wij gaan in gesprek in. Want ze jou een statement houden. Dat is wat ze dienen hebben. Ik ben het net eens met de manier waarop ze het doen. Dat is de SKS denk ik als geheel ik net. Maar wij gaan er mooi in gesprek. En wat u betreft zullen ze man die gewoon. Op het eerste plak Joet bij Starum de Grausters. Nummer 2 het Veen. 3 Starum. Het woord zijn op het 12e plak en de Langwaarders hebben het veld verlitten. Op het eerste plak staan nou de Grausters met 14,8 punten. Op het tweede plak binnen de Lemmer met 19 punten en de Langwaarders hebben het veld verlitten. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Heima en Hielkema.